Dag dames en heren, u kijkt naar de derde helft van maandag 15 april. Met vandaag aan tafel profwielrenner Brian van Goetem uit Filipijnen. Hij reed in de afgelopen 8 dagen de Ronde van Vlaanderen, de Scheldeprijs en Parijs-Roubaix. Dat moet pijn doen aan de benen. Naast hem Mike de Kraker, basketballer van BC Vlissingen, sloten dit weekend af met een overwinning. Maar zijn toch gedegradeerd uit de eerste divisie. En rechts van mij 2 mannen die gelinkt zijn aan grote Zeeuwse sportevenementen van het afgelopen weekend. Marlon Roels is van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen en Martin de Croo van het grote paardensportevenement Zeeland Outdoor International. Maar we beginnen natuurlijk met het sportnieuws van het afgelopen weekend. Brian, wat is jou opgevallen? Ja, eigenlijk na een 11-tal jaar volgens mij de overwinning van Tiger Woods in een groot golftoernooi. Ja, wel een hele prestatie in mijn ogen om na heel wat problemen eigenlijk in de privésfeer om dan weer op zo'n niveau jezelf terug te vechten als topsporter. Dat is in mijn ogen wel een hele prestatie als je ziet waar hij vandaan komt. Hij kon eindelijk het groene jasje weer aan. Ben je iemand die de golfsport volgt of dat niet? Nee, niet speciaal, maar ik vond het wel een hele prestatie op zich. Omdat je weet zelf wat je ervoor moet doen als profsporter. En het is altijd wel iets heel lastigs zeg maar, om je te blijven focussen. En om dan na zo'n carrière, 11 jaar geleden eigenlijk al, om dan weer na 11 jaar de draad op te pakken en op dat niveau terug te keren. Dat is gewoon getuigt van grote klasse, denk ik. Ja, Mike, jouw nieuws? De NBA playoffs zijn begonnen. Dat is het basketbal in Amerika. Na 82 reguliere wedstrijden gaan nu echt de playoffs beginnen. Met gelijk afgelopen weekend al een aantal verrassende uitslagen erin. Waarin de uitteams, 3 van de 4 uitteams hebben ook gelijk gewonnen. Dat begint nu allemaal, dus dat zit ik nu op de voet te volgen. Jij bent iemand die alles kijkt? Ik heb wel met een aantal vrienden hebben we wel een League Pass gekocht. Dus dan kan je alles ook nog terugkijken. Je kan alles live kijken. Dus ik probeer er wel zoveel mogelijk te bekijken. Dan zit je op een dag soms wel even 6 uur aan wedstrijden te kijken. En wie gaat er winnen? Ja, ik heb nog geen idee. De huidige titelverdediger is ook wel weer de favoriet voor dit jaar. Het zou ook leuk zijn als er een ander team gaat winnen. Maar ik heb nog geen voorkeur, want het team dat ik support, dat zit er niet in. En wie zijn dat? Dat is de Miami Heat. Okay. Die hebben het net niet gehaald. Volgend jaar beter misschien. Ja, wie weet. Marlon, jouw nieuws? Ja, dat is de prestatie van Erwin Harmes gisteren in Enschede. Hij was gefocust op een nieuw persoonlijk record te lopen. En dan zie je wat een marathon eigenlijk toch is. Alles moet voor elkaar zijn, alles moet passen. En dat je dan op 2,5 uur lopen 13 seconden tekort komt. Dat vind ik dan aan de ene kant wel heel jammer voor hem. Maar eigenlijk ook wel heel typerend voor de sport waar we naar kijken. Ja, hij deed daarom niet mee aan de Marathon Zeeuws-Vlaanderen, die hij al 3 keer heeft gewonnen. Gunde je hem het, dat PR? Ja, natuurlijk. Natuurlijk, ja, zeker. Ik bedoel, als je die keuze maakt om te kiezen voor een andere marathon, om toch dat PR aan te scherpen, dan snap ik dat volledig. Ja, en dan is het jammer dat het niet gelukt is. Martin, jouw nieuws? Ja, we hebben in de under 25, zeg maar, de jeugdklasse voor de Grand Prix, 2 hele goede Zeeuwse combinaties die ook echt op wereldniveau gewoon de allerbeste zijn misschien. En die hadden we ook allebei aan de start. Zijn ook allebei van kleins af aan al bij ons voor wedstrijden. Dus ik kies niet van, ik vind die beter. Die zijn even goed, denk ik. Over wie hebben we het? Jasmin de Koeier en Janine Nieuwenhuis. Jasmin won zowel de eerste dag en de tweede dag. En Janine was elke keer de tweede in de prijsuitreiking. Dus ik geef haar een hand om haar te feliciteren. En ik zeg van, zou je nou morgen niet eens echt je best doen? En zij moet natuurlijk lachen, maar ze won wel, dus dat is het moment. Ja. Jasmin de Koeier uit Sint-Jan Steen en Janine Nieuwenhuis uit Cereskerk op Walcheren. Ook nummer 1 van de wereld, zij, Nieuwenhuis. Ja, zijn dat echt wereldtoppers van de toekomst? Ja, dat lijkt nu wel zo. Ze hebben allebei ongelooflijk getalenteerde paarden. En zo is het net als met marathonlopen. Ook in de paardensport is nooit iets zeker. Het lijkt wel heel goed. Ja, nou, we gaan ze in de gaten houden in de toekomst. Wij gaan verder met wielrennen, want hij reed dus 3 grote Vlaamse klassiekers in 8 dagen. De Ronde van Vlaanderen, de Scheldeprijs en Parijs-Roubaix. En Brian van Goetem is ook overgestapt naar Lotto Soudal, een ploeg uit de wereldtop. En dus hoort hij nu bij de elite van het internationale wielrennen. Sinds januari rijdt hij voor die ploeg, maar zijn eerste wedstrijd in zijn nieuwe tenue verliep niet al te goed. 3, 2, 1, starten maar. Kom aan, hè. Zij zijn elkaar gewaagd. Richard Takken en Brian van Goetem. Samen gaan ze richting finishlijn. En het is onmogelijk te voorspellen wie dit gaat winnen. Takken of van Goetem, Takken of van Goetem. Het is Richard Takken die wint. Ja, hij legde me erop. Het
viel niet mee, dat is een korte sprint voor mij, maar ja, hij pakte hem toch. Nou, Richard, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Hoe was het? Ja, echt super leuk. Ja, Brian, dit was in het kader van Play Unified tegen ID-renner Richard Takke uit Klingen. Ja, die won later nog zilver op de Special Olympics, dus het is geen schande om te verliezen. Nee, absoluut niet. Dat was leuk om te doen. Dat was absoluut heel leuk om te doen. Ja, wat ook misschien leuk om te doen was, kan ik me zo voorstellen, is die 3 grote wedstrijden van de afgelopen 8 dagen. Ja, hoe is het met je benen? Ja, op zich met de benen wel goed, maar het lichaam is inmiddels wel langzaam aan het uitdoven, zeg maar. Het is wel een beetje op aan het raken na al die klassiekers. Dus iedere keer weer opladen en een mentaal gevecht eigenlijk. Het zijn mentaal zware wedstrijden. Dus van start tot finish altijd opletten en zeker in mijn taak. En dan is het vaak totdat je echt niet meer kan voor je kopmannen inzetten. Ja, want de afgelopen jaren kenden we jou echt als aanvaller. Breakaway Brian wordt je ook wel genoemd, omdat je altijd mee zat. Ja, nu is het vooral in dienstrijden. Is het heel anders? Ja, absoluut. In veel wedstrijden dit voorjaar heb ik niet de kans gekregen om te tonen in de vlucht. Dat was zelfs niet mijn taak. Er waren een aantal koersen waar het wel mocht, maar het is niet altijd even simpel om in de vlucht te komen. Gisteren in Parijs-Roubaix mocht ik bijvoorbeeld meeschuiven, maar een echte vroege vlucht is er nooit echt geweest. Dus daar moet ook wel de mogelijkheid ertoe zijn. Ja, nou vraagt mijn zoontje vaak 's ochtends wie heb je vandaag in de derde helft? En dan zeg ik Brian van Goetem, die is tegenwoordig bij een hele grote ploeg, maar die is wel knecht, moet altijd voor iemand anders rijden. Toen zei hij, ja, maar zelf winnen is toch veel leuker? Ja, dat is het ook. Maar ja, als je op een duur tot de conclusie komt van, ik ben zelf misschien niet getalenteerd genoeg of ik heb de andere kwaliteiten dan de echte toppers die bijvoorbeeld explosiever zijn of iets dergelijks of een betere sprint in huis hebben. Ja, dan moet je voor jezelf de keuze maken van, wil ik voor mezelf blijven rijden en dan misschien op een lager niveau? Of wil ik op het hoogste niveau gaan acteren en dan in dienst van? En dan denk ik dat in mijn geval de keuze snel gemaakt was als die mogelijkheid kwam vorig jaar. Ja, en knecht is ook geen vies woord in het internationale wielrennen, toch? Nee, absoluut niet. Het is denk ik in de wielersport op dit moment een steeds aan het professioneler aan het worden. En vergelijk het met voetbal. Een keeper zal ze ook geen doelpunten maken, maar is wel essentieel op het veld om de ploeg staande te houden. En dat zie je in de wielersport steeds meer terugkomen. Je hebt dus 3 tot 4 knechten in de Vlaamse klassiekers. En die jongens die moeten de kopmannen zo goed mogelijk bijstaan en zorgen dat ze zo fris mogelijk eigenlijk in de finale terechtkomen. Marlon, ben jij iemand die het wielrennen volgt? Ja, een klein beetje. De laatste jaren wel wat minder dan voorheen, maar ik ben niet helemaal up-to-date met de prestaties. Afgelopen woensdag was het in Terneuzen te doen, Scheldeprijs. Klopt. Daar nog iets van meegekregen? Zat ik niet in Zeeland, want voor het werk was ik buiten Zeeland, dus er weinig van maar meegekregen. Ja, jij deed wel mee daar, Brian. En daar werd je natuurlijk voorgesteld op de markt in Terneuzen en kon je ook nog vooraan rijden, want toen mocht je wel nog even weg. Ja, klopt. De wedstrijd viel eigenlijk een beetje op slot en op dat moment was het voor ons zonder echte topsprinter een beetje kijken van wat doet de wedstrijdsituatie. En toen was het vanuit de ploegleiderswagen de opdracht van probeer de wedstrijd anders hard te maken voor de sprintersploeg. Hè? En proberen om met zo klein mogelijke groep richting Schoten te gaan. Ja. Is je leven heel anders geworden nu jij voor Lotto Soudal rijdt? Ben je bijvoorbeeld meer van huis? Moet je er meer voor doen? Is het anders in de World Tour? Ja, het is wel iets anders qua begeleiding en qua structuur. Bij Roompot vorig jaar was er een heel andere structuur dan nu bij Lotto Soudal. Die begeleiding is budgetair gezien veel groter en op medisch vlak kan daar veel meer. Ben je ook meer van huis bijvoorbeeld? Valt mee. Ik denk dat dat niet heel veel scheelt. Ik rijd bijna hetzelfde programma als afgelopen jaren tot nu toe. Dus het is wat extra dagen verkenningen en zo wat wel gestructureerder is en daardoor wat langer van huis ben dan vorig jaar. Maar ik denk dat het totaal aantal dagen op zich wel meevalt tot nu toe. Nou ben je een topsporter die eerst voor zijn school heeft gekozen. Je hebt je HBO-diploma gehaald en bent daardoor wat later echt in het profpeloton terechtgekomen. Heeft dat gevolgen gehad voor je carrière? Ja, het heeft misschien wel, zeker de beginjaren van mijn carrière wel gekost. Ik heb het geluk gehad dat de Roompot-ploeg een paar jaar terug opgericht is. Zonder die ploeg was ik denk ik nooit prof geworden. Was ik vroeger begonnen met het volledig richten op het fietsen, was ik wellicht iets vroeger
boven komen drijven. En was het misschien wel iets makkelijker geweest om bij een opleidingsploeg als Rabobank destijds terecht te komen. Ja, heb je daar dan spijt van of niet? Nee, ik denk dat ik met dit diploma toch wel een visitekaartje nog heb om later me op de arbeidsmarkt te begeven. Ja, en hoe dacht jouw vader daar dan over? Want die kennen we als hele goede amateurwielrenner van vroeger. Zei hij van, ga nou je school doen? Of is zijn wielerhart zo groot dat hij zei van, Brian, ga nou lekker fietsen? Nee. Zijn wielerhart is heel groot, maar hij was ook wel realistisch. En ik denk dat hij zelf ook wel destijds als renner zelf meegemaakt heeft van... het is heel moeilijk om je een goede boterham mee te verdienen. En probeer dan toch maar eerst dat diploma binnen te hebben. Ja, nog even over gisteren, Parijs-Roubaix. Je hebt hem niet uitgereden, maar hoe was je dag? Ja, lastig. Het was heel veel tegenwind in het begin. En zoals ik al zei, ik had de opdracht om mee te schuiven en de vlucht te bewaken, te controleren of zelf mee te schuiven. Dat kostte ook best wel veel kracht. En eigenlijk was ik voordat de eerste keierstrook begon, was ik eigenlijk al ten dode opgeschreven, zeg maar. Ja, heeft dat ook te maken met die andere 2 wedstrijden eerder in de week? Ja, de opeenvolging van wedstrijden is wel heel groot. En je merkt dat je de laatste wedstrijden niet meer heel fris aan de start verschijnt. Het herstel neemt dan iets af. En ik denk dat ik alle Vlaamse klassiekers tot nu toe gereden heb. En dat is de laatste 2,5 week om de 2-3 dagen wedstrijd. En dat is gewoon iedere keer wel een aanslag op je lichaam. Zwaar, ja, kan ik me voorstellen. En daarom is het belangrijk dat je, als je klein bent, al een beetje aan zware inspanningen werkt. En daarom kijken wij elke week bij een jeugdvereniging. Deze keer bij de tennis. Ik ben op tennis gekomen omdat mijn moeder dacht, je zit alleen op voetbal, dat doe je maar 1 keer per week. Misschien is het leuk om nog een andere sport te doen. En toen kwam ze bij tennis. Ik vond het leuk, ik ging uitproberen. En ik deed het met mijn vriendje Tim. Die tennist hier ook, we zitten samen in een team. Servicelijn, we hebben de enkelspellijn, dubbelspellijn, daar de middenlijn en daar hebben we het net. Moeten we met z'n allen naar achter? Oh, we kunnen gelijk een tikken. Ja, Tim is hem. Goed zo. Hey, niet op 1 man. Hey. Ja, ik vind het sowieso leuk om jeugd te trainen. En ook volwassenen trouwens. Dingen aanleren. De kinderen uitdagen. Alleen maar positiviteit uitdragen naar de kinderen. En dat stukje wil ik ze zeker meegeven. Fanatieke tennissers daar in Tolen. Wij gaan verder met basketbal, want BC Vlissingen heeft het helaas niet gered in de eerste divisie van het landelijke basketbal. Afgelopen weekend werd de laatste competitiewedstrijd wel gewonnen, maar degradatie was al een feit. Mike de Kraker is bestuurslid, maar ook speler van het eerste elftal. Ja, Mike, het zijn wel beelden van de uitwedstrijd tegen Binnenland. Dat was ongeveer wel de wedstrijd waarin jullie dachten van nu gaan we het niet meer redden. Klopt, dat was eigenlijk de wedstrijd die we moesten winnen. Om in ieder geval nog zelf kans te behouden om erin te blijven. Die wedstrijd begonnen we gewoon heel slecht. We kwamen al snel bijna 20 punten achter, vechten ons nog wel in de wedstrijd. En op het laatste... mocht het niet zo zijn, dus verloren we de wedstrijd. Ja, degradatie dus, terwijl Klopt. BC Vlissingen er juist is om het Zeeuwse basketbal op een hoger plan te brengen. Klopt inderdaad. Nee, we hebben gewoon heel erg last gehad van langdurige blessures bij bepalende spelers, waardoor we gewoon op sommige wedstrijden maar 6 fitte spelers hebben. Nou, dat betekent dat je maar 1 wissel hebt. Tegen teams die er gewoon minimaal 8 spelers tegenover stellen. Dus dan kan je de eerste paar kwarten kan je meegaan, maar dan zie je toch gauw dat de tank op het laatste een beetje leeg is en dan komen er toch slordigheden in en dan verlies je die wedstrijd nog. Ja, nou doe je ontzettend veel voor de club. Je bent speler van het eerste, je bent bestuurslid, je bent jeugdtrainer. Wat doet zo'n degradatie met jou? Ja, het is wel pijnlijk, maar op een gegeven moment moet je er ook realistisch naar kunnen kijken. Vanuit de kant als speler zijn dus natuurlijk gewoon heel jammer dat het gebeurd is. En dat we het niet hebben kunnen halen, als bestuurslid ook. Want juist dan wil je op een zo hoog mogelijk platform spelen. Ja, dat gaan we dus nu naar alle waarschijnlijkheid niet meer kunnen doen. Dus dat betekent dat we, indien we dus in de tweede divisie komen te spelen, we echt keihard aan de slag moeten gaan.
om zo snel mogelijk weer terug te komen. Ja, want jullie willen op zo'n hoog mogelijk niveau spelen met BC Vlissingen. Dat klopt inderdaad. We hebben er als spelersgroep gisteren ook nog met elkaar over gesproken. En dat is inderdaad wel de uitkomst van ons als spelers zijn. Dat we daar wel zo hoog mogelijk willen presteren. Ja, hoe groot is jouw liefde voor die club als je er zoveel tijd in steekt en zoveel functies bekleedt? Die is groot. Ik ben er ook nog niet eens begonnen. Mijn basketbalcarrière begon eigenlijk in Almere. En toen ben ik naar hier verhuisd voor mijn studie, ben ik daar gaan basketballen. En ja, daar heb ik toch wel een thuis gevonden daarin. Dus ja, die liefde is heel groot. Ja, want je woonde eerst in Almere. Klopt, ik ben hier wel geboren, maar ik heb ook nog een aantal jaar in Almere gewoond. En daar is het allemaal begonnen. Ja, nou hoor je vaak dat veel zaalsporten het moeilijk hebben. Volleybal, dat soort, ook basketbal. Hoe komt dat nou? In Amerika loopt iedereen mee weg en hier moet je trekken om een paar spelers te krijgen. Ja, dat is inderdaad waar. Je ziet gewoon dat heel veel kinderen op dit moment nog met van alles bezig zijn. Maar nog niet echt weten wat ze willen gaan doen. Dus ja, wat zie je dan is toch dat een vriendje gaat voetballen, daar ga ik ook mee voetballen. Een vriendinnetje gaat korfballen, daar ga ik ook mee korfballen. Je ziet dat die teams en die sporten in deze regio heel erg groot zijn. En ja, daar leiden toch teams als tenminste clubs als basketbalclubs en volleybalclubs onder. Ja, paardensport is ook zo'n populaire sport. Zie je dat ook vaak, dat kinderen elkaar meenemen en daardoor ook die sport gaan doen? Ja, dat sowieso wel. Ja, als ze gewoon naar de manege gaan leren ponyrijden, zeg maar, dan zie je wel heel erg dat vriendinnetjes wel bepalend is wat ze doen. Ja. En spelen voorbeelden wat jou betreft daar ook een grote rol in? Ja, dat vind ik best wel lastig, want we krijgen natuurlijk al die grote namen voorbij en dan valt het me soms ook weer tegen hoe weinig kennis mensen hebben die gewoon paardrijden, die dat ook leuk vinden, die we spreken elke dag doen. Maar hoe weinig kennis ze hebben van de toppers. Ja. Dat ze die soms ook helemaal niet kennen. Nee. Brian, bij het wielrennen zijn de toppers juist wel bekend. Maar ik heb niet altijd het idee dat de jeugd het daardoor gaat doen. Want ook in het wielrennen heb je niet heel veel jeugd, hè? Nee, dat is ook wel teruglopend. Maar ik denk dat het een algemene tendens is bij de jeugd tegenwoordig. Zie je veel minder kinderen buiten spelen of dat soort dingen. Dus ik denk ook dat ze minder in aanraking komen met verschillende sporten. Ja, Mike, probeer je er wel iets aan te doen om die kinderen toch binnen te trekken? Ja, je hebt natuurlijk bepaalde activiteiten die je kan ondernemen. Je kan clinics geven op basisscholen. De Koningsspelen waren natuurlijk ook laatst en daar zijn we dan ook bij betrokken geweest. Alleen het is natuurlijk gewoon lastig om mensen aan je club te kunnen binden. En als je ze helemaal hebt, hoe ga je ze dan behouden? Ja, want hoe zie jij de toekomst wat dat betreft van BC Vlissingen? Je zegt, we moesten dit seizoen soms met 6 man op pad. Gaat dat volgend seizoen weer zo zijn? Klopt. We zijn al wel druk bezig met de selectie om ook te kijken waar we die kunnen vergroten. Dus daar zijn onder andere de coach Benjamin en een van de andere spelers die er al lang speelt, Rijlin, zijn er al mee bezig. Dus er zijn al wel wat mensen benaderd en er zullen wel wat gesprekjes gaan plaatsvinden. Dan is de vraag wat eruit gaat komen. We willen natuurlijk wel dat we weer met een sterke selectie er staan om te zorgen dat we zo snel mogelijk weer omhoog kunnen kijken. Ja, nieuwe aanwas, dat is belangrijk. En dat is ook belangrijk bij de sport die we nu gaan bekijken. Want de duivensport vergrijst in Zeeland. Maar in Hulst is de sport nog altijd populair. Zeker als Gianni Tahitu langskomt. Kijk, lekkere ingang. Wordt even een goede boodschap achtergelaten. Goedenavond mevrouw. En dit is volgens mij de ingang van de duivensportvereniging, of niet? Ja, dat is de ingang, maar ik ben geen duivenliefhebber, maar kom eens even goeiedag zeggen. Omdat ik hier toch altijd in de buurt ben, dus... Dan zie je laten ze in en daar staat dan de auto, straks komen ze ophalen, hè. Maar het lijkt wel... Mag ik ook praten, of niet? Ja. Het lijkt wel alsof ik in een of andere maffiaschuur terechtkom. Ja, nee, maar als je binnen bent, dan zie je de voorbereidingen staan. Ah, dat verklaart nou ook. Het is een café. Achterkant van een café. Nou, loop maar even mee. Terwijl het hier ineens hartstikke druk wordt. Zie ik hier iemand staan die waarschijnlijk op mij wacht. Hey, goedenavond. Goedenavond. Met wie heb ik een genoegen hier zo? Met Erik Kind. En dit is jullie clubhuis / kantine? Ja, zeker weten. Klein hokje. Ja, maar ja, wij hebben hier ook nog een dependance, zou ik maar zeggen. Ja, meneer. Ook weer een paar duiven in aan het leveren? Ja. Niet veel van de keren. Hoezo niet? Vanwege het weer? Ik heb een slechte rug en toepijn.
Een slechte rug als je een duivel pakt? Ja, ik ben door mijn rug gegaan. Oh ja, dat kan. Sorry? Ik ben door mijn rug gegaan, dus ik moet even een weekje rusten. Oh, doe rustig aan. Eigenlijk van kleins af aan was ik wel geïnteresseerd in vogels en in beesten, voornamelijk. En ik ben begonnen met tortelduiven, maar ja, die kon ik niet loslaten, want dan waren ze weg. En zo ben ik met skieduiven begonnen. En toen werd je een andere tortelduif en dan kreeg je je zoon? Ja, die is dan vanaf 7 jaar is hij ook jeugdlid geworden en altijd erbij betrokken geweest. Wat vinden je vrienden daarvan? Ja, die vinden het soms wel een beetje een rare sport, zeg maar. Vind je dat gek of niet? Ja, ik kan het wel een beetje begrijpen. Niet heel veel doen het meer natuurlijk. Maar ik vind het gewoon nog leuk om te doen. Dus het is gewoon heel mooi om zaterdag daar in de tuin te zitten, te wachten tot de duiven komen. En dan zie je er ineens in aankomen en dan weet je een beetje van mooie tijd. We zitten redelijk bij de mannen. Dat is wel mooi. Nou jongens, zo hard mogelijk roekoe en wie weet komen we dan op nummer 1 te staan. Hoe populair is deze kantine van Zeeland? Die duiven worden niet gek, toch? Nee, die blijven lekker op de plek zitten, hoor wel. Hoeveel decibel is er? 122,3. Oh, dat is te veel, hè? Helemaal niet slecht van de Duivensportvereniging. We kijken nog even naar onze top 3 van de decibeltest. Daar staan ze helaas niet in. Maar goed, daar hadden ze misschien toch roekoe moeten roepen. We gaan kijken naar 2 grote sportevenementen in Zeeland van het afgelopen weekend. Want het was het weekend van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen en Zeeland Outdoor International. Het grote paardensportevenement in Nieuw- en Sint-Joosland. Marlon, jij bent de oprichter van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Het was nu de 11e editie. Waarom vond jij ooit dat er in Zeeuws-Vlaanderen een marathon moest komen? Nou, daar werd eigenlijk al jarenlang over gesproken. Alleen niemand pakt die taak eigenlijk op, omdat iedereen wel een beetje opzag tegen die hoeveelheid werk. Ik was toen destijds ook een van de organisatoren van kleinere loopjes in de regio. En uiteindelijk toch beslist om te zeggen van, nou, we gaan dat gewoon proberen. En snel een groepje mensen gevonden die dat ook heel erg leuk vonden, want als er dan 1 schap over de dam is, dan komen er toch meer blijkbaar. En dat is eigenlijk gigantisch goed afgelopen. Ja, 11e editie dit jaar. Ja. Het is eigenlijk al bijna niet meer weg te denken, hè? Nee, ik denk dat het een sprekend evenement is voor Zeeland. En dat het toch aan populariteit nog steeds wint. Als je kijkt naar de cijfers van deze editie, zie je toch weer een stijging in het aantal deelnemers. Wat je vooral terugziet in de prestaties van de dames, zoals ik het zelf kon zien. 3 dames die onder de 3:04 lopen, dat is toch bijzonder knap. En 2 binnen de 3 uur. En 2 binnen de 3 uur, waarvan ook toch weer een Zeeuwse dame. Ja, Monica Sandersen. Die vorig jaar volgens mij nog 3:10 of 3:12 liep. Dus een bijzondere progressie, dat is echt mooi om te zien. Ja, Marlon zegt, kost veel energie organiseren, Martin. Daar weet jij alles van, want hoeveel van die paardensportevenementen in een jaar organiseer jij in Nieuw- en Sint-Joosland? Ja, wij zeggen altijd elk weekend, maar ik denk iets van 7, 8, 49 per jaar. Dus elk weekend prijs? Ja, eigenlijk elk weekend. Ja. En was dit dan afgelopen weekend het belangrijkste en meest aansprekende evenement? Ja. Sinds dat we daarmee gestart zijn 6 jaar geleden is dit wel de grootste hap, om het zo maar te zeggen. Zeeland Outdoor International, wat trekt dat allemaal naar Nieuw- en Sint-Joosland? Ja, de hele wereld. Ja, echt overal vandaan. Hoeveel landen? Ik heb ze deze keer niet geteld, maar de vorige keer hadden we iets van 18. Maar het wisselt altijd een beetje tussen de 18 en de 20 verschillende landen. Maar dat is Rusland, Brazilië, Japan, maar uiteraard ook Engeland, Denemarken, veel Scandinavië. Ja. En bij jullie is dat organiseren van die paardensportevenementen ook een beetje een familiebezigheid, hè? Ja, want mijn ouders zijn eigenlijk wel mijn groot voorbeeld. Het is ongekend hoe die ook nu met hun leeftijd zeg maar hard meewerken. En daar rondomheen hebben we gewoon een goed team gevonden. Het is eigenlijk maar een heel klein groepje mensen die dat doet. Daar sta ik ook elke keer weer versteld van dat we dat dan maar even doen tussendoor. Ja, want dat is het natuurlijk niet, even tussendoor. Nee, ja, ik zeg ook, het kost een jaar van je leven, elke editie. En van tevoren denk ik ook altijd van, nou weet je, ik doe het nooit meer. En als het dan aan de gang is, dan denk ik van, ja, dat is toch eigenlijk wel kick, dan moeten we het nog maar een keertje doen. Ja, Marlon, jij hebt wel gezegd van, ik stop ermee met het organiseren zelf. Waarom was dat? Nou, dat was in de tijd dat de organisatie van de marathon nog niet volledig ingevuld was. Dus dat betekende dat verschillende mensen verschillende functies hadden, niet één functie. En je ziet nu wel dat dat stabieler is, hè, dat die organisatie zo ingericht is dat iedereen één grote taak heeft en waar je zich volledig op kan concentreren. En dat was in de tijd dat ik ervoor koos om ermee te stoppen nog niet het geval. Het was gewoon te veel. Ja, dus, ja. Hier zien we wat beelden van zaterdag. Ja, jou hebben we helaas niet in beeld, maar dat betekent niet dat je niet meedeed, hè?
Ik heb inderdaad ook meegelopen, ja. Dat Hoe klopt. ging het? Nou, ik zeg tegen iedereen die het gevraagd heeft, de eerste halve ging fantastisch. Maar de tweede, daar wil ik wat minder over spreken. Dus die ging wat minder. Ja. Hoe belangrijk is het voor jou, het hardlopen? Het is bijzonder belangrijk. Ik vind het een hartstikke mooie sport die ik goed kan combineren met mijn privéleven en met mijn werk. Is het ook een uitlaatklep? Het is zeker ook een uitlaatklep, ja. Dus absoluut. En het is makkelijk, je kunt gaan wanneer je wil. Je bent wat minder gebonden aan tijden en dat is een groot voordeel. Ja. Martin, ik zie jou eigenlijk nooit op een paard, maar ook dat heb je wel gedaan, toch? Ja, elke ochtend. Elke ochtend? Ja. Buiten de camera's? Buiten de camera's. Nee, ik doe wel elke ochtend, maar ik ga er ook om 5:30, om 6 uur uit, dat ik denk van nou, dan kan ik in ieder geval nog rijden, want dan word ik nog niet gebeld en dan is er nog niks in bedrijf verder, dus dan kan ik zelf op mijn gemakje gewoon rijden. En ik doe af en toe wel eens een wedstrijdje, gaat ook best wel oké. Maar mijn sportcarrière heb ik een aantal jaren geleden eigenlijk gewoon opzij moeten zetten. Ja. Dus ik doe dat voor de lol nog wel en af en toe een wedstrijdje. En dat is niet te combineren met ons bedrijf. Maar jouw partner rijdt wel op hoog niveau, hè? Ja, die doet het wel goed. Die heeft afgelopen weekend ook weer meegedaan? Ja. Vincent Bol heet hij eigenlijk. Ja, dat klopt. Ja. En die heeft hij kwam in de grote finale. En hij was 5e. Maar als ik dan zie met wat voor materiaal anderen aankomen, dan was dat echt heel goed. En ben je dan organisator of ook een beetje supporter van Vincent stiekem? Ja, hij is altijd blij dat ik überhaupt kijk. Als je tijd hebt. Ja, want meestal, dus ik zeg altijd, zoek iemand die je helpt, want ik ben er waarschijnlijk niet. Maar ik heb het wel gezien alle keren, deze editie. Marlon, als jij nu kijkt naar de marathon en je denkt van ja, ik heb dat ooit opgericht, ben je dan trots op de mensen die dat nu van je over hebben genomen? Absoluut. Ik denk dat de organisatie stabiel is, dat de harde kern die er het eerste jaar bij was, zit er nog steeds bij, zeg maar. En je hebt gewoon, ik denk, je hebt een geoliede machine die het ook leuk vindt om het te organiseren. Ook gewaardeerd wordt door het deelnemersaantal wat je ziet groeien. Ik denk dat dat heel belangrijk is voor de organisatie, dat je gestaag kunt groeien, want dat is toch een compliment dat het gewaardeerd wordt. En volgend jaar wordt het weer een weekend met een wandelmarathon erbij, dus dat zegt ook dat het allemaal te behappen is en dat het goed gaat. Ja, dus daar waren we vorig jaar waren we daar een beetje huiverig voor, moeten we dat elk jaar gaan doen, maar we hebben daar even goed naar kunnen kijken en besloten dat we die wandelmarathon en die marathon dezelfde richting uit laten lopen. En dat scheelt natuurlijk al een hoop in je opbouwzaken die je moet regelen. Ja. Dat je eigenlijk maar 1 start en 1 finish moet organiseren. Ja, want het wisselt elk jaar. De ene jaar in Hulst, de andere jaar in Terneuzen. Word je nog wel eens gevraagd van, kom er nou weer bij die organisatie? Of, ja, ik doe natuurlijk nog wel wat dingen op de achtergrond, maar in een bescheidene rol dan vroeger. Dus ik bemoei me nog wel met wat sponsoractiviteiten en wat dossiers die wat lastig op te lossen zijn. Dus ik ben op de achtergrond nog steeds aanwezig. Martin, de 6e editie was het van Zeeland Outdoor International. Is dat ook een evenement wat nog jaren vooruit kan wat jou betreft? Ja, als we hadden moeten stoppen, hadden we het vorig jaar moeten doen. Hè. Toen hadden we Olympische kampioenen aan de start. En eigenlijk kon Charlotte Dujardin ook onder andere. Ja, eigenlijk kon het niet, sportief gezien kan het nooit meer beter dan vorig jaar. Ik bedoel, de top hadden we qua start. Dat hebben we toch gedaan, omdat we toch wel een leuk spelletje vinden. En na 6 of 7 keer kan je eigenlijk niet stoppen. Dat zijn rare getallen. Gewoon doorgaan dus. Ja. Mike, BC Vlissingen een klasje lager volgend jaar. Maar moeten jullie dan ook weer gelijk gaan promoveren? Is dat de verwachting? We willen wel met z'n allen zo hoog mogelijk spelen. Dus als we voor promotie kunnen spelen, zullen we dat zeker niet nalaten. Nee, dus de moed niet laten zakken en doorgaan is eigenlijk het devies. Klopt helemaal. Ja. Brian, jij hebt even rust nu, vertelde je me. Hoe ziet de rest van jouw seizoen eruit? Normaal begin ik in de periode mei weer in Duinkerke. Dus en dan tot de kampioenschappen eind juni. Tijdens de Tour de France rust voor mij en dan weer opbouwen richting het najaar. Ja, en wat staat met hoofdletters in jouw agenda? Nou ja, ik denk het Nederlands kampioenschap tijdrijden en op de weg is wel iets waar ik denk ik naartoe moet kunnen leven. Ja, en je kopman erbij staan, want dat is ook heel belangrijk. We gaan het allemaal volgen. Dank voor de komst naar de studio allemaal. Volgende week hebben we geen derde helft, maar dan kunt u op dit tijdstip kijken naar Omroep Zeeland Sport. En voor de mensen die nog niet genoeg hebben gezien van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen, straks hebben we ook nog het evenement van de week. En dat staat in het teken van die Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Voor nu nog een hele mooie avond. En dank voor het kijken.